slok, slok, slok. Slok, slok, slok. Dat zal lekker smaken, dat zal lekker smaken. Drink maar op, drink maar op. En met dit liedje werd er op de Mierenhoop samen met wethouder Anne Thiele getoost op de Week van het Water. De kinderen begonnen met het drinken ervan, om vervolgens buiten ook de andere kanten van deze belangrijke vloeistof te ervaren. Wij vinden het belangrijk dat kinderen gezonde voeding krijgen en ook niet te veel suikers naar binnen krijgen. En met ranja en andere sapjes krijgen ze vaak veel suiker binnen. Dus ja, inderdaad de overstap naar water drinken deze week binnen Kinderopvang Het Nest. Het JOG van de gemeente Venray staat achter dit initiatief. JOG staat voor Jongeren op Gezond Gewicht en we hebben de doelstelling om Venray gezonder te maken. Dus alle kinderen moeten op kunnen groeien in een gezond Venray. We doen het aan de hand van 3 thema's. Het eerste thema is groente eten, dus we willen dat kinderen meer groente gaan eten. Het tweede thema is water drinken, daarvoor zijn we vandaag hier. En het derde thema is bewegen. De hele week staan diverse organisaties die met kinderen werken in het teken van wateractiviteiten. Vandaag is de kick-off geweest, samen met de wethouder en alle deelnemende partijen. Er zijn verschillende kinderopvangcentra, maar ook de GGD, Synthese, het consultatiebureau. Er zijn een aantal partijen die meedoen. Wat er voor de rest nog gebeurt deze week is dat er op elke locatie aparte spelletjes worden gespeeld. Er wordt water gedronken, water geknutseld, water geknoedeld, maar net hoe je het kunt bedenken. Op het consultatiebureau staan er kannen water en zijn er uitleg over water drinken en waarom dat goed is voor de kinderen. Even denken, wij als gemeente Venray zelf staan ook helemaal achter dit initiatief. En daarbij stimuleren we deze week de medewerkers om ook meer water te gaan drinken. Want als ouders het doen, doen kinderen het ook. Bij de bibliotheek hebben ze een watertentoonstelling en mogen de kinderen ook met water spelen. En zo gebeurt er eigenlijk van alles in Venray. Voor de rest gaan we ook gedurende de komende weken wel met thema water aan de slag. En dat kan heel breed zijn van inderdaad gezondheid en drinken van water, maar ook activiteiten die met water te maken hebben. Kinderen informatie geven over water, nou ja, zo breed als je je maar bedenken kunt. Nou ja, water is voor ons iets van heel vanzelfsprekends. En water drinken zie je om je heen natuurlijk ook wel steeds meer dat het een opkomst is. Alleen bij ons was het nog altijd wel het ranja drinken. En wij hebben deze week ook aangegrepen om de overstap te maken naar het drinken van water binnen onze volledige organisatie. Is het niet moeilijk om de kinderen zover te krijgen? Want water is toch niet het lekkerste drankje? Nou ja, ik denk dat water wel heel lekker is, maar dat is natuurlijk ook weer subjectief. Maar waar het ook mee begint is, hoe staan wij daar zelf in? Als organisatie, maar ook als begeleiders van de kinderen. Als jij als begeleider denkt van water drinken, saai en niet lekker. Nou ja, dan zullen de kinderen daar ook zo op gaan reageren. Dus hoe enthousiaster je daarover communiceert met de kinderen, hoe makkelijker ze het ook op zullen pikken. En daarnaast doen wij ook niet gewoon alleen maar water, maar ook met fruit proberen we er een smaakje aan te geven. Ziet het er ook aantrekkelijker uit? Ik denk dat die overstap vrij soepel zal gaan verlopen. En natuurlijk is water niet alleen te drinken, maar ook hartstikke lekker en verfrissend om mee te spelen. Boontjes en